De stelling van deze week is: het fietsverkeersexamen voor de basisscholen moet verplicht worden. Wij gingen op pad om de mensen te vragen of ze het hiermee eens waren. De stelling van deze week is: ik vind dat het verkeersfietsexamen verplicht moet worden. Wat vindt u daarvan? Dat vind ik een heel goed idee, want er is heel veel te leren voor de kinderen die straks naar Rozenburg moeten elke dag door weer en wind en met heel veel moeilijke verkeerssituaties te maken hebben. En dat is altijd ook een stukje veiliger natuurlijk. Ja, als ze een beetje voorbereid zijn, dat is toch wel belangrijk. Dat vind ik een hele goede stelling. Dat moet ook inderdaad verplicht worden. En waarom vindt u dat? Nou, gewoon voor de verkeersveiligheid voor de kinderen. Het wordt steeds drukker op straat en fietsers zijn toch een ondergeschoven kindje in het verkeer. En gebeuren heel vaak ongelukken met fietsers. Dus het is gewoon heel belangrijk dat die kinderen al vroeg geleerd wordt om veilig deel te nemen aan het verkeer. Vind ik inderdaad heel verstandig. En waarom vindt u dat? Nou, dat vind ik verstandig omdat je jonge kinderen niet vroeg genoeg inderdaad met de verkeersregels in aanraking kan brengen. Nou, voor de veiligheid? En dat houdt automatisch de veiligheid in natuurlijk. Oké, dank u wel. Nou, tot ziens dan maar weer. De stelling van deze week is: het fietsverkeersexamen moet verplicht worden. Wat vind je ervan? Ja, ik vind dat wel een goede stelling op zich. Toch zeker omdat het ook voor de scooter en de auto verplicht is. Daar ben ik het al wel mee eens. En waarom vind je dat belangrijk dat die kinderen dat doen? Ja, het is eigenlijk hetzelfde net als met de scooter en de auto. Het is gewoon, je bent toch deelnemer aan het verkeer. En dan moet je toch ook je eigen aan de regels kunnen houden. En het is natuurlijk ook gericht op veiligheid. En vind je dat ook belangrijk dat die kinderen dat doen? Of heb je ook zoiets van: ze zijn gewoon deel van het verkeer, dus ze zijn verantwoordelijk ook voor hun eigen fouten? Ja, ik ben het eens met die stelling inderdaad. Ze zijn verantwoordelijk voor hun eigen fouten. Maar het is goed dat ze natuurlijk daar les in krijgen. En dat ze daar gewoon mee leren omgaan. Ze zijn natuurlijk nog wat jonger als de gemiddelde deelnemer van het verkeer. De leeftijd ligt over het algemeen wel wat hoger. Dus ja, ze moeten daar ondersteuning in krijgen en dat gaat wel goed zo, heb ik het idee. Ja. Nou, ik denk dat een hele goede zaak is, want het verkeer wordt aldoor maar drukker. Het verkeer is toch wel een groot probleem, dus dat kinderen dat van jongs af aan al goed leren.